En ik zat in het vliegtuig terug naar huis. En ik werd overvallen door een gevoel van melancholie. En ik moest het kwijt. En ik vroeg aan de stewardess een pen en een stuk papier. En ik begon te schrijven aan een Frans chanson. Je suis fatigué de ma vie et je vais au tel amour. Au tel amour. Au tel amour. Et le rock'n'roll et les drogues et les femmes. Au tel amour. Au tel amour. Au tel. What the fuck ben ik aan het doen, man? Ik haat Franse chansons, ik haat Frankrijk en ik haat de Fransen. Kut, Franse man. Ja, maar wie, monsieur, wie, madame, bonjour. Ja. Oeh, ik heb een stokbrood. Ik heb een stokbrood. Ja, nou een man. Jongen, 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 jongen. Is je eens opgevallen? Dan ben je met een Fransman aan het praten, hè? En dan ben je gewoon heel vriendelijk, heel aardig. En dan is je van, oh, jongen, van buiten, we voelen woorden. Wat is het zo'n vrij? En doet hij niks dit. Oeh, jongen, zo'n vrij. What the fuck, man, wat een man! Dan zeg je gewoon, oh, godverdomme, man! En hier in Amsterdam heb je van die Franse toeristen, hè? Die rollen dan zo rond. Oui, je suis un touriste français en Amsterdam. Ouais, oui, je suis toeriste. Et je vais visiter le musée et les gratins et aussi le cavichap. Ouais, le cavichap, c'est cool, ça. Ouais. Oh, c'est cool, ça. Et oh, en gros, je vais faire des selfies, hein? Oh oui, des selfies. Moi. Oui, à la réclusée, ici le Narvart. Et moi. Et après, je vais à la... vous connaissez le Valais. Vous connaissez le Valais. Le Valais avec la prostituée, la pute. Vous connaissez la pute. Je vais faire un selfie avec une pute. Pute, viens ici. Pute. Mais viens ici alors. Pute! Viens ici, pute! Oui. Un selfie avec moi. Une pute! Dit overkomt mij steeds vaker.